daarna een feestje maken. We hebben weer een hele mooie keuken. De keuken is vanavond een beetje met een... Nou goed, dat komt straks. Eerst gaan we de lezing doen. Ja, ik moet niet praten, maar zo meteen ga ik daar naartoe, want daar is dus een deelprojectie waar ik bij ga praten. Oké, ik ben dus helemaal geen republikein, want de republiek, als we een republiek zouden hebben en het volk nog kiezen, dan zouden we Wilders als president hebben. En dat lijkt me verschrikkelijk. Dus de republiek, ik ben anarchist. Want het Koningshuis, ik bedoel, nou, er staat één plaatje naar de muur, dat vond ik altijd maar een beetje overbodige onzin. Trouwens moet ik zeggen, nu is de kritiek van anarchisten dat de Nederlanders die zeiden voornamelijk dat het Koningshuis te veel kost. En dat is dus typisch Nederlandse zuinigheid. Want het gaat meer om het sprookje, om het idee. Oké, over het sprookje. Ik was dus in de punttijd spel tegen de koningin. De punt in Engeland, die hadden dus de koningin van Engeland met veiligheidsspel door de lid. Johnny Rock, God Save Queen, is zijn no human being en zo. Nou, wij meteen dus Juliana met het veiligheidsspel door de lip, dat was punt. Ja, nu moet ik toch eventjes naar mijn project. Oké, sorry. Ja, is goed. Oké, ja, dat is het eerste dag. Hier, de mensen die er ook hebben kunnen afspraken. Oké, we hebben 77 punttijd. Met Dr. Red en allerlei punten. We maken collages, geïnspireerd Engeland. Maar Engeland... we gaan allemaal staan. Oké. En dan horen we je beter. Ik improviseer maar wat, hè. Dus, maar oké, Engeland had God Save the Queen. En wij dachten, nou, God Shave the Queen. Dat mag ook wel eens gebeuren, nu klap zo. En als je nu zegt tegen de toekomstige koningin, God Shave the Queen, Argentijns, dan heb je een Argentijnse landingsstrip. Latijns. Als je dat snapt. Het is niet de Braziliaanse landingsstrip. Maar ja goed, dat is God Save the Queen.